Carlo Wijd. Geboren op 12 maart 1939 te Lelydorp. Pionier van de kredietcoöperatie, oprichter Goddo Bank. Ik heb eigenlijk Goddo opgericht. Carlo Albert Wijd kwam na de rechtsschool in 1960 in dienst bij de verzekeringsmaatschappij De Nationale, voorloper van de Azuria Groep. Als penningmeester van de vakbond voor assurantiemedewerkers bekommerde hij zich om werknemers met kleine inkomens die geen leningen kregen van banken. Op 10 december 1971 richtte Wijd met collega's de besloten assurantie kredietcoöperatie op. Deze succesvolle coöperatie werd in 1974 opengesteld voor iedereen en hernoemd tot Spaar- en Kredietcoöperatie Goddo. Goddo, Bijenkorf, heeft geen aandeelhouders, maar leden die het beleid bepalen onder het motto Mensen helpen mensen. Wijd realiseerde in 1983 een hypermodern kantoor voor Goddo. Hier organiseerde hij trainingen voor het coöperatiewezen en jaarlijks werd de Internationale Dag van de Kredietcoöperatie gevierd. Op 9 mei 1997 werd Wijds droom werkelijkheid. Goddo verkreeg de bankstatus en werd de coöperatieve spaar- en kredietbank Goddo. Vervolgens kreeg Goddo op 1 juni 2010 officieel de status van algemene bank. Wijd werd in 2005 gedecoreerd tot officier in de ereorde van de Palm. Voor het Goddo-gebouw staat een kop van Wijd, gemaakt door de kunstenaar Erwin de Vries. Have you ever heard of the turtle dove?